het is genoeg wat er gebeurd is. Ik zal heel blij zijn als er geen bouwkraan meer staan, dat je gewoon eens een ogenblik rust hebt. Dat ik kan zeggen van nou, dat is Katzand nu. Maar er wordt overal gebouwd, er staan overal dingen in de weg. En na 20 jaar is dat gewoon genoeg geweest. Of er hier nog een appartementencomplex bij komt tussen alles wat er nu staat, dat is niet onze zorg. Onze zorg ligt meer buiten bebouwing dan erbinnen. We gaan tenslotte over de natuur en de landschappelijke waarden, over de biodiversiteit. En ja, die is hier al totaal verdwenen, dus daar valt geen eer meer te behalen. Ik woon in Breskens, achter de zeedijk, vlakbij de vuurtoren. Ik werk ook als gids in de vuurtoren, als vrijwilliger. En daar komen dus heel veel mensen die op bezoek zijn in onze streek. Als je boven in die vuurtoren staat, dan kijk je richting Katzand. En je kijkt ook richting het oosten naar Breskens. En dan beginnen ze heel vaak over Katzand, dat ze daar geweest zijn. Dat ze er 25 jaar geleden ook waren, hè, met hun ouders of met die of die. En dat ze geschrokken zijn hoe dat dorp veranderd is. Soms zijn ze zelfs heel emotioneel, staan ze met tranen in de ogen, van dat mooie plaatsje aan de kust. En nu met al die hoge gebouwen, ze vinden het vreselijk. Daar hebben heel veel mensen best wel problemen mee, maar het heeft Katzand wel goed gedaan. Je moet niet vergeten dat mensen pas de oorlog meegemaakt, er kon van alles opgebouwd worden. Dus het wordt alleen maar steeds beter. En dan komt er op een gegeven moment die toerist, die komt daarbij en daar kun je extra aan verdienen. En iedereen heeft daar denk ik wel eens een randje van meegepikt. Ja, het resultaat wat er nou is, dat is natuurlijk, ja, er staat ontzettend veel. Je hoeft het niet allemaal mooi te vinden. Ik vind het zelf een beetje fake allemaal, maar ze hebben gewoon wat nagedaan wat in andere plaatsen ook te zien is. Er is niks eigenlijk origineels. Maar het is er wel, er zijn heel veel mensen gelukkig mee. Ik ben Jacques Herman, molenaar op de molen van Katzand. Dan moet ik even nadenken, ruim 40 jaar. Als de molen zichzelf kon rondkrijgen, dan ziet hij, als hij naar het oosten kijkt, ziet hij het nog als honderden jaren geleden. En als hij dan langzaam naar de Zuid-Zandse weg draait, dan komt daar een stroom van auto's en toeristen op gang. Draait hij verder naar het noordwesten, dan ziet hij de kust met een vreselijke hoogbouw. De molen zou tranen met uithuilen, ja. Kijk, het heeft allebei zo zijn voor- en zijn nadelen. Dat hele stille was leuk voor een aantal mensen. We hadden een bepaald publiek bij, die zijn natuurlijk vertrokken omdat er nu veel meer te doen is. Mensen zijn super actief. Met slecht weer heb ik sauna's, een zwembad, pakken de auto's, gaan naar Brugge, ze gaan naar Knokke. En dat alles in 2-3 dagen. Ook in Katzand zelf, als je rondlopen, moeten winkeltjes zijn, er moet een restaurant zijn, strandtenten, alles moet er zijn. Dus voor ons als hotels is het enorm belangrijk dat er veel te doen is. Het type gast wat daar niet van houdt, die zijn natuurlijk nu vertrokken. Nu we natuurlijk wat meer te doen hebben, kunnen we weer wat beter aansluiten bij een wat grotere groep. En niet alleen maar met hele oude gasten, wat gewoon nodig is voor je toekomst. We staan hier voor een hele grote ontwikkeling. Achter ons draaien de bouwkranen. Ja, dat komt niet vanzelf. Dat is een beleid wat al geruime tijd geleden, dat we daar een visie op gemaakt hebben. In gezamenlijkheid met ondernemers, inwoners en natuurlijk ook de raadsleden. Die hebben daar hun zegen over gegeven. En daar worden alle ontwikkelingen aan getoetst die hier nu plaatsvinden. En daar is ook een zogenaamd Q-team bij aanwezig, die vanuit die bijlage 10 en vanuit de visies met een stedenbouwkundige en architecten samen kijken van hoe past deze ontwikkeling binnen de kaders en hoe past dat in deze ontwikkeling hier op de boulevard. De Stichting Duinbehoud die beheert geen duinen, want ze hebben geen duinen in eigendom. Ze proberen gewoon de inbreuk van allerlei ontwikkelingen op
de duinen om die te voorkomen. En dat zijn dan vooral aanslagen op de flora en fauna en het landschap wat die duinen kunnen vormen. Mijn opa, die dus hier geboren is, die woonde in het cafeetje aan de haven. Die is 7 jaar naar de lagere school geweest, mijn oma overigens ook. En die zei, in die tijd ging bijna iedereen immigreerde hier. Omdat er hier geen werk was, was hier niks te doen. Je kon bij een boer werken, maar daar viel hier niks te verdienen. Hij was eigenlijk vrij ondernemend. Maar de helft van de mensen vertrok. En die gingen allemaal naar het Eriemeer. Meestal naar Rochester. Dus hij schreef ook naar zijn familie. Hij kon komen, had daar een tante, kon daar een huis. En werk konden ze ook voor hem regelen. Dus die vertrok. En de volgende dag kon hij gelijk werken. Maar toen hij er een paar maanden was, kon hij eigenlijk weg nog Engels. Begon hij voor zichzelf te werken. Maar hij werd ook allemaal aangeschreven door neven en door bekenden. Van, kan ik ook komen? Heb je werk? Die zei, ja, kom maar. En hij begon zijn eigen bedrijfje. En nam die Nederlanders aan, die vanuit hier kwamen. Dus hij heeft daar zo zijn eigen bedrijfje opgebouwd. Maar toen hij er 6 jaar was, had hij genoeg geld verdiend. Is hij teruggekomen en heeft hij het eerste hotel gebouwd in Katzand. Dat was een klein hotelletje met weinig kamers. Maar het jaar daarna kwamen eigenlijk de andere hotels al. En in 33 bouwde hij, 34 bouwde het strandhotel aan. En toen kwam Duinbos, de Schelde, het Zwinhotel stond er al en dat bestaat niet meer. En toen kwam de hele toerisme op gang, omdat er in die tijd Katzand bereikbaar was. Daarvoor kon je hier bijna niet komen, er waren geen wegen. En dat toerisme is hier heel groot geworden en dat ging ook ontzettend snel. Binnen no time was dat in de zomer druk. En in die tijd konden ze gewoon genoeg verdienen als ze in de zomer werkten. Maar hun uitgaven waren ook beperkt. Ze hadden allemaal een moestuin en ze zorgden min of meer voor zichzelf. Alle reparaties voerden ze zelf uit. Je had geen auto. Dus ze konden daar goed van leven. Ik kom uit een familie die altijd met water te maken heeft gehad. Mijn vader was mosselvisser. Ik ging heel vaak mee naar de Paulinapolder, aan de Schorren. Daar speelden we gewoon. In de weekends gingen we er met onze ouders naartoe. Dat was voor ons de zee. 1 keer per jaar, daar werden we uitgenodigd bij familie. Die hadden een caravan in Katzand. Dat was voor ons ook wel de zee, maar die zee was heel anders. Die was dan toch voor ons weer veel avontuurlijker. En natuurlijk was de omgeving anders. Het was een soort weiland, zoals ik me herinner. Wat aan die caravans stonden. En je had natuurlijk een gebouw met toiletten en een schuur waar je wat kon kopen, denk ik. Maar ja, in die tijd waren de mensen allemaal heel zuinig, dus die kookten allemaal zelf. Hè. Die fastfood toestanden, dat had je allemaal nog niet. We kochten een zeehond. Een opblaasbare zeehond. Knalgeel. En we noemden hem Robbie. Maar eigenlijk waren die verblijven aan het strand met een Robbie erbij, dat leidde altijd tot ruzie. Want iedereen wilde met die opblaasbare zeehond het water in. Dus er moest gewoon een schema gemaakt worden van dan die en die. Want ja, we moesten hem delen met z'n drieën toentertijd. En dat zijn voor mij de eerste herinneringen die ik heb aan Katzand. Tot in de oorlog, toen was Katzandbad onderdeel van Atlantic Wall, dus dat was allemaal dicht. En er werden bunkers gebouwd, de hotels werden geconfiskeerd. Mijn grootouders zijn er dan uitgegaan en zijn na de oorlog teruggekomen, maar dat was natuurlijk voor een groot deel kapot. Maar direct nadat de oorlog voorbij is, kwam ook weer gelijk het toerisme op gang. Je zou denken, iedereen verarmt, er is niks. Toch waren er nog genoeg mensen die weggehaald hadden. En ook Duitsers kwamen direct na de oorlog weer naar hier. Het eerste wat ik me van Katzand kan herinneren, als ik goed terugga, dat is dat ik met mijn vader regelmatig ging vissen in het Zwin. En dan reed je langs het kanaal van Sluizenveer, reed je naar hier en er was nog een rindweg met een klein fietspadje ernaast. En dan kwam je langs Sanne van Louise, of het café, Louise Kippers, wat vroeger heette. En dan kreeg ik dan af en toe wel eens iets te drinken, een stukje chocola of een hasje water of zo, mijn vader aan de binnen hing. En dat cafeetje zag er heel primitief uit. Het was gewoon een toogje, daar hing een vlag voor.
En er zat een spoelbak in en voor de rest simpele tafels. En het zou kunnen gebeuren dat ze ook wel een biertap hadden, maar dat weet ik niet zeker. Nou, dan ging je vissen. En mijn vader was zelf wel half fanatiek visser, dus de hengels mocht hij erin gooien en ik mocht eigenlijk alleen maar het aas aangeven. Maar zelf een hengel erop halen, dat mocht hij. Ik ben geboren midden in de duinen. In een bunker die omgebouwd was tot zeg maar vakantiewoning. Daar woonden mijn ouders toen tijdelijk. En in de zomer er werd een schuurtje. Nu zijn ze vakantiewoning bijgebouwd. De woning die werd in de zomer verhuurd aan toeristen. Wij trokken met gezin in wat wij toen noemden het schuurtje. Het was klein, maar ik heb dat nooit als vervullend ervaren. Eigenlijk heeft Katzand altijd stilgestaan. Er mocht hier ook niks. Mijn vader wilde uitbreiden, die wilde dingen doen, maar er mocht niks. Wij zaten altijd in het waterschapsgebied, daar mocht niet gebouwd worden. Alles stond stil, alles verouderde, totdat ze in één keer de duinen gingen verbreiden en alle bouwwerken uit de duinen weg moesten en toen konden we nieuw bouwen. Dus toen hadden we in één keer een nieuw hotel. Maar dat geldt ook voor alle andere hotels en alle gebouwen in de duinen. Toen had je een enorme bouwhoos en werd er van alles vernieuwd en gedaan. Dan later zijn er projectontwikkelaars gekomen die hier allemaal een soort met projectjes gemaakt hebben. Met bungalowtjes die overal rondom Katzand ziet. Dat heeft ook wel heel veel bouwerij gebracht. En toen stonden twee helemaal stil. En in de duinen mocht niks afgegraven worden. Je mocht bij wijze van spreken nog geen emmertje zand uit de duinen halen, want dat was gevaarlijk. En wat zien we nu? Er wordt gebouwd in de duinen. Grote parkeerkelders worden gegraven in de duinen. Er wordt bovenop de duinen gebouwd. Nou ja, je kan het zelf zien. Het is eigenlijk... Het vertroebelt het gezicht al als je Katzand binnenkomt rijden en je ziet op je rechtse kant zie je die grote gebouwen op de duinen staan. Vind ik jammer en ergens ook onbegrijpelijk dat dat mag. En dan zie je weer dat het groot kapitaal, de projectontwikkelaars, die hebben de macht. Dus er kwam op een gegeven moment een hotel te koop wegens gebrek aan opvolging. Hotel de Wielingen naast Hotel Noordzee aan het haventje. In de tijd een hotel met 110 bedden. Dus dat was best al groot voor Katzand. En mevrouw en ik zijn er eigenlijk blind ingestapt. En het liep van het begin totdat we gestopt zijn, liep het als een tierenlier. We organiseerden ook dingen die anderen niet deed, zoals klootschieten bijvoorbeeld. Uit gekkigheid zomaar ermee begonnen. Een weekend met 20 man, een jaar later 40 man. En vanaf dan elke maand november 3 weekends vol waar niks te doen was normaal gesproken. Dus dat was eigenlijk wel leuk. Maar dan hadden we wel 120 man die kwamen. Dat was gewoon een feest van de herkenning, want die mensen waren het jaar daarvoor ook geweest. Of, en dat maakt nu in de zomer ook mee, dat mensen gewoon kwamen en ze zaten s'avonds aan de bar. Dat was wel goed bij ons hoor. We maken ze al, welke periode kom je volgend jaar, welke periode kom jij volgend jaar, dat spreken we samen af, laat het even weten. Dus het was allemaal een beetje verweven, de klanten onder elkaar. Dat is natuurlijk ook gevaarlijk, maar je moet er wel met een knallende ruzie krijgen. En je mensen kwijt ook. Hè. Kijk, je kunt die ontwikkelingen niet tegenhouden. De streek heeft een economische impuls nodig. Er is altijd kapitaal wat op zoek is naar rendement. En, we hebben dat kunnen lezen hier in Katzand is dat voor een heel groot deel afkomstig uit België. Wat zijn weg niet langer zoekt naar Knokke, wat helemaal volgebouwd is, maar dan maar een klein stukje naar het noorden gaat zitten. Nostalgie speelt tegenwoordig een grote rol. En daar doen we dan ook aan mee. Om dus vooral van de toeristen, wat inkomsten te genereren voor het onderhoud van de molen. En wij hebben op het ogenblik, vorig jaar was dat toch, of 2 jaar geleden, maar voordat de molen stil stond, toch ongeveer 3000 betalende bezoekers binnengekregen. En die kopen dan ook weer meel en een paar andere dingen. Dus daar komt toch redelijk wat geld van binnen. Het attractieve karakter van Katzandbad. En in het verleden was dat een beetje de rust. Mensen konden hier het strand goed bereiken. En dat was voor veel mensen uit het achterland, Brabant en België, de reden om een dagje naar Katzand te gaan. Met die rust is het nu natuurlijk helemaal gedaan. We hebben nu ook al
Een stichting hier in de buurt is er opgericht omdat men toch te veel overlast van het toerisme ondervindt. Je heet dan toerisme uit balans. Dat zijn allemaal tekenen dat je moet afvragen van, is het allemaal niet te ver doorgeslagen wat we hier aan het doen zijn. Ja, en ja, toen tenslotte bleek dat de kinderen niet verder wilden gaan in de zaak. Dan hebben we gewoon besloten van, nou dan moeten we kijken of we er vanaf komen. En tot onze stomme verbazing kwam er iemand die kwam nog eens vertellen van ik koop die zaak van jou. En ik moet zeggen, ik had het zelf ook wel een beetje gehad. Ik was toen nog vrij jong, ik was 53. En misschien te jong. Maar ik heb het daarna eigenlijk bijna niet gemist. Mijn vrouw wel. Mijn vrouw die had wel verder willen gaan op een andere manier. Maar ik denk dat het een goede beslissing geweest is toen. We hebben een leuk leven erachteraan kunnen breien. En daar geniet me nog steeds van. Dat is toch de bedoeling. Dan heb ik wel eens het gevoel, waar houdt het op, hè? Ik zie daar Breskens in het oosten, waar ook alles ineens de lucht in reist. Ik zie Katzand, hè, die toch ook al flink de lucht in gaat. Wat je niet verwacht, maar toch gebeurt, is dat ze op die duinen bij Katzand dan die dure appartementen neergezet hebben. Terwijl het toch ook een soort zeewering is waar je altijd voorzichtig mee om moest gaan. Het zou kunnen gebeuren dat je natuurlijk zo'n situatie krijgt als aan de Belgische kust. En dat je het ene appartement naar het andere krijgt. Misschien in het vervolg van het beleid, want daar wordt ook wel gesproken van, goh, wanneer is Katzand nu klaar? Nou, als u door Katzandbad loopt, met name langs boulevard de Wielingen, ziet men dat er al heel veel gerealiseerd is. Is ook nog wel wat in ontwikkeling. Maar nu komt de vraag van, wat kunnen we dan in de volgende fase doen? Dus vanaf de boulevard de Wielingen naar de Noorddijk toe, van wat is er daar dan mogelijk? Nou, daar is op dit moment nog geen visie of beleid op. Dat zijn we wel van plan om dat te schrijven. Daar heeft de Raad ons ook kaders voor meegegeven. En met die kaders gaat men nu op pad om te kijken, om input op te halen van hoe zou dat beleid er kunnen uitzien. En ja goed, dat is best wel een lang traject. We hopen dat er begin 2026 op vast te stellen. Het is in ieder geval niet meer de klant die dezelfde insteek heeft als vroeger. Want die kwamen gewoon voor de rust. Een stukje wandelen, een beetje eten, een beetje lezen. En tegenwoordig lijkt het wel alsof er van alles moet gebeuren. Ze willen vooral gezien worden, ze willen flaneren. Ja, vroeger als een klant wilde flaneren, dan ging die naar een klant, gast. Dan deed hij dat in Knokken. Maar in Katzand was er niet zoveel te flaneren. Nee, ik denk niet dat het stopt. Er zijn al genoeg andere plannen. Ik denk dat het doorgaat. Maar als in ieder geval de snelheid waarmee het doorgaat, maar afneemt, dan zou ik al een stuk gelukkiger zijn. Dat is natuurlijk wel een beleid wat vanaf 2006 die visie al ontwikkeld is. En ja goed, aan dat beleid wordt getoetst. En die visie, dat natuurlijk stijlvol, dat proberen we wel vol te houden om dat op die manier ook verder te ontwikkelen en te realiseren. Ze zijn natuurlijk ontzettend blij met hoe het er nu in Katzand uitziet. De neo-Normandische stijl en de grandeur die dat dus allemaal met zich meebrengt. Dat is natuurlijk geweldig, want het is voor inkomsten gezien, voor de regio is dit natuurlijk allemaal heel positief. Hoewel ik ook wel al geluiden hoor van, ja, in Katzand gaan we niet meer eten, want dat is allemaal veel te duur voor ons. Natuurlijk, stijlvol is de visie zoals het als eerste tot stand gekomen is, waaraan dus de gebouwen architectonisch worden getoetst en stedenbouwkundig. En ja, dat zorgt er wel voor dat we ons wel onderscheiden van andere gemeentes, bijvoorbeeld aan de andere kant van de grens. Niet alles volbouwen, maar ook nog ruimte voor groen ertussen. En zo willen we ook de openbare ruimte gaan inrichten. Dus daar zijn we echt wel onderscheidend in als je net over de grens kijkt. De kust was voor de toeristen, maar het dorp, ik ben 44 jaar geleden zijn we getrouwd. Toen ben ik samen met ook en mijn vrouw hier in het dorp gaan wonen. Het dorp was toen nog levendig.
We hadden nog winkels, we hadden nog bakker is dan nog het enige, we hadden nog cafés, een slager, een supermarkt. Maar toen kwam de tweede woning in zwang. Toeristen wilden ook in de dorpen gaan wonen, wat ik nogal, ja, ik kan mensen begrijpen dat ze daar willen wonen, maar voor het dorp is het wel echt weer jammer geweest. De toerist die gaf er grof geld voor. En daar zijn mensen gevoelig voor, waar je niemand kan kwalijk nemen natuurlijk. Maar zo werden wel de voorzieningen uitgehaald. Eerst ging de slager weg, supermarkt is weggegaan. Kwamen ook geen voorzieningen voor terug. De gemeente wilde niet investeren in de kleine kern, om er dus seniorenwoningen en dergelijke te plaatsen. Dus zo is het dorp wel een beetje verpauperd. Er zijn veel toeristen, tweede bewoners gekomen en een deel die onderhouden het prima, is ook netjes. Doen ook mee aan de samenleving. Maar het grootste deel die doen niet mee aan de samenleving of ze laten het echt verpauperen. Dat vind ik jammer voor een dorpskern, zo wordt alles uitgehaald in feite. Het verenigingsleven, dat leidt er natuurlijk onder. Als hier vaste bewoners, kinderen zitten op de voetbal of tennis of weet ik het. Dan blijft het levendig, maar alle verenigingen die lijden eronder op een gegeven moment. Maar ik zeg, er zijn ook goede mensen. De laatst hadden we hier een dorpsbrunch. 1 keer in een jaar is er een dorpsbrunch. Deden ook toch, zag ik toch nieuwe gezichten, ook mensen die hier tijdelijk wonen. En dat is dan weer positief eraan. Cadzand-Bad en dorp hebben natuurlijk een samenhang. Cadzand-Bad heeft met name een recreatieve functie. Daar werken natuurlijk in het toeristisch seizoen hier heel veel mensen. Die kunnen onder andere wonen in de dorpen eromheen of elders. En Cadzand-Dorp is bestempeld in ons woondossier als een kern om te wonen. Dus met name daar is het vaste, permanente bewoning. Maar wat in het verleden wel heeft plaatsgehad, is dat er natuurlijk ook veel tweede woningen waren die ook deels recreatief werden verhuurd. Maar dat proberen we in ons woondossier wat te beperken, zodat Cadzand-Dorp de echte woonfunctie behoudt. Kijk, er zijn hier zoveel mensen aan vertrokken, omdat een woning kopen hier niet meer betaalbaar is voor starters. Niet alleen in Cadzand, maar in meerdere kernen van de gemeente werd het probleem steeds groter dat de woningen in de kernen verkocht worden als tweede woning. Toen zijn ze toch een beetje tot een compromis gekomen om dus de tweede woningen maar maximaal 28 dagen te laten verhuren aan derden. 15 jaar geleden is dit begonnen. Dat is een tijd dat de rente bij de bank was 0,0 of je kreeg zelfs nog boete. Ja, en dan verschijnt daar een aantrekkelijke advertentie dat je een appartement of een vakantiewoning kunt kopen met zoveel rendement. Er zijn natuurlijk heel veel mensen die dat zijn gaan doen. De vraag is natuurlijk ook, is dit allemaal duurzaam? Zoals het er nu uitziet, met de klanten die nu komen, ik geloof niet dat ik het zou zien zitten om er nog aan te beginnen, want ik zou niet meer met plezier werken. Er zijn andere dorpjes aan zee, in Frankrijk heel veel. Daar denk je, kijk, hier zou ik nog eens wel beginnen. Dat is nog helemaal zoals het was. Helemaal zoals het was, dat is ook in ontwikkeling. Maar dat gaat op het gemak. Daar is die haast en die druk weg. En hier zou ik me toch wel een beetje onder druk gezet voelen om mee te gaan. Dat aanbod hier op dat fietspad, dat is enorm. Wat je daar niet voorbij ziet trekken aan vervoersmiddelen, hè? Fietsers, scooters, Solex-groepen, wielrenners. Nou, dan heb je de stepjes, dan heb je de golfkarren, dan heb je de mensen met een karretje achter hun fiets waar een hond in zit. Of 2 honden, weet ik. Daar lopen voetgangers. Nou, je hoort, er gebeuren toch vaak vervelende dingen. Ik vind het zelf persoonlijk een beetje te vol worden. Ja, dat is moeilijk om een 50 jaar vooruit te kijken. Het zou best eens kunnen dat het de andere kant uitgaat. Wie weet. Dan is het toerisme misschien
verleden tijd. Het zou best eens kunnen. Zoals het in alles gaat. Je hebt een opgang en een afgang. Dat gaat met alles zo. Ik ga dat niet meer meemaken, maar dat gaat ook de eerste jaren niet zijn, maar misschien over een jaar of 10, 20 zo, denk ik, ja. Ja, €4 betalen voor een parkeerplaats, dat willen ze natuurlijk dus niet. Dus die worden overal in de bermen gezet, bij ons hier. Er staan wel borden dat het niet mag, maar daar trekken ze zich niks van aan. En de handhaving, ja, die is er natuurlijk ook niet ieder weekend. Die mensen komen bij je voor de deur staan, maar die gooien dan nog wel hun afvalzak even uit de auto in de berm voor ze vertrekken. En kijk, dat zijn wel hele vervelende dingen, vind ik. Er is nu een box 3, vermogensaanwasbelasting. De overdrachtsbelasting is van 2 naar 10,4%. We krijgen straks een btw die van 9 naar 21%. Ik denk dat het de komende jaren helemaal stil gaat vallen. Ik denk niet dat er nog gebouwd gaat worden. Ik denk dat er minder mensen hun huizen in de verhuur willen doen. Het is gewoon niet interessant, het is niet rendabel. Dus ik denk zelf dat we nu een moeilijke periode tegemoet gaan. De hotels hebben ook veel last van de btw. Als die verhoging doorgaat, betekent dat 12% van onze omzet weggaat naar belasting. Dat is voor de meeste hotels is dat 300.000, 400.000 € extra belastingheffing. Dat betekent dat wij ook geen kans meer hebben om verder te investeren, want zonder winst kun je ook niet investeren. Dat zullen we op een gegeven moment weer wel inlopen, maar dat gaat heel veel jaar overheen, denk ik. Dus ik zie de komende jaren geen bouwerij meer. Mijn moeder die kwam oorspronkelijk niet uit Cadzand, die is in Groede geboren, dus die is natuurlijk met mijn vader is ze hier in Cadzand komen wonen. Ze heeft dus ook al die veranderingen gezien en ze vindt sommige dingen ook wel jammer, maar ze is daar niet echt heel rauw omdat alles verandert. Het is wel, kijk, vroeger hadden we uitzicht, dan was er een wei voor de deur, nu staan er 2 grote hotels. Dus we aanvragen om die hotels nog groter te bouwen en zij heeft er moeite mee, maar ze gaat er toch vrij gelaten mee om eigenlijk. Dat is niet allemaal kommer en kwel natuurlijk, dat toerisme hier, hè. Daar geniet je ook van. Dus je komt. Mensen zijn altijd in een goede stemming, want ze zijn hier op vakantie. Dus kom je ze tegen in de winkel of op straat, zijn ze gemoedelijk en nieuwsgierig en ze willen wat weten. En nou, dat is natuurlijk ook heel leuk. Vroeger was het gewoon echt de mensen uit Cadzand zelf. De kleine strandtentjes die er toen waren. De ijskoman die in het begin nog met een pony over het strand liep. Met een ijskar en dan haalden we dan een ijsje. Nou, die tijd is voorbij. Ik denk dat een heleboel huizen en in ieder geval de omgeving van Cadzand echt netjes opgeknapt is. Als ik kijk hoe een aantal gebouwen eruit zagen in de afgelopen jaren en hoe het nou wordt aangepakt. Ik ben er eigenlijk heel positief over. Ik heb wel de herinnering aan vroeger dat we met een koelbox en een paar stoeltjes en een windscherm hier naartoe kwamen en de dag doorbrachten. Maar eigenlijk doen we dat nu nog, dus genieten.